Een visuele tactiliteit en een tactiele visualiteit. Flexibiliteit. Dat is goed. Textiel is voor mij eigenlijk een medium waarin heel veel mogelijk is. Textiel is ten eerste een materiaal. Dus je hebt de identiteit van het materiaal, maar je hebt tegelijkertijd ook de identiteit van het medium textiel. En dan heeft textiel telkens een andere laag en betekenis. En in die zin zijn er enorm veel lagen in textiel aanwezig. Textiel is veel meer dan alleen maar een materiaal. Daar zijn jullie om daar iets aan te doen. Ik probeer daar al 25 jaar. Ja. Nou, wat heb ik gedaan? Omdat men het eigenlijk niet kent, omdat men daar veel vooroordelen over heeft. En ook omdat textiel zo tot ons dagdagelijkse behoort, dat het eigenlijk helemaal niet meer gezien wordt als een vorm van waarin wij ons uitdrukken. Het is zo normaal, terwijl eigenlijk zoiets als schilderkunst en beeldhouwkunst, dat wordt uit zijn realiteit, uit zijn werkelijkheid, uit het werkelijke getild. En bij textiel is het veel moeilijker om het uit het werkelijke te halen, omdat we het als zo werkelijk en zo dicht bij ons ervaren. Mensen kijken er dus op die manier niet naar. Als je bepaalde vragen gaat stellen over hoe wij textiel gebruiken, dan kun je daar bewuster van worden. Bepaalde gevoelssfeer, maar ook met sensibiliteit, het sensibele. En eigenlijk zijn we daar ons heel weinig van bewust. Ik denk ook dat mensen of studenten vaak, dat herken ik, die kiezen voor textiel een bepaalde wijze hebben van de werkelijkheid beleven die erg geconcentreerd is op die tactiele aspecten van die werkelijkheid. Wat ik dus die tactiele visualiteit, hoe we die ervaren, dat eigenlijk een aspect is wat bij hen sterk aanwezig is. Het gevoelsmatige, de textuur, de structuur, de kleur. Terwijl textiel zich wel in al die aspecten kan bewegen. Textiel kan ook een schilderij zijn, textiel kan ook een sculptuur zijn, textiel kan zelfs een videofilm zijn. Maar het gaat dan over hoe je eigenlijk die mogelijkheden van die taal van textiel belicht en ondervraagt. En wat je probeert dan te zeggen in zo'n videofilm. Er zijn videofilms die absoluut textiel zouden kunnen zijn. Omdat ze dan te maken hebben met die tactiele visualiteit. En dat is eigenlijk een bepaald soort waarneming die wij heel vaak vergeten en afleren, denk ik zelfs. Voor de kunstenaars die belangrijk zijn voor de textiel. Maar eigenlijk zou ik daar ook wel graag een aantal mannen willen noemen, want anders krijgen we allemaal weer, oh ja, zie je, dat zijn allemaal vrouwen. Ik denk dat het eigenlijk begint bij het Dadaïsme en surrealisme, waarin zij toch dingen, bestaande waarden afbraken en nieuwe wilden vestigen. Of ook het anarchisme om beweging te krijgen. En eigenlijk is daar één werk in wat ik wel als een soort statement zie, en dat is het kopje van Merit Oppenheim. Eigenlijk zou je het bijna voor de textiel kunnen beschouwen als het urinoir van Marcel Duchamp. Zij pakt ook een ready-made, maar zij
Doet dus echt iets met de oppervlakte van dat kopje, waardoor je dat kopje ook op een totaal andere manier gaat beleven. Dat vind ik een heel goed voorbeeld van wat nu een tactiele visualiteit in zou kunnen houden. Dus zo'n merk Oppenheim is ergens een soort beginpunt. Dat de textiel zich gaat onttrekken uit de kunstnijverheid, of uit de decoratieve kunsten. Sonia Delaunay, Eva Hesse, absoluut een van de moeders van de autonome textielkunst. Ik vind Louise Bourgeois ook, maar dat is een erg voor de hand liggende. Annette Messager. Klaas Oldenburg, op het moment dat hij de fontein in stof gaat maken, daar gebeurt iets, daar draait iets mee. Frans Erhard Walter, niet te vergeten, die in begin jaren 70 ook met textiel is gaan werken, maar ook niet serieus daarin werd genomen in het begin, omdat dat was iets van vrouwentextiel. Maar textielkunst bestaat in feite niet. Het is een medium en de ene keer is de sculptuur en de andere keer verhoudt het zich meer met de schilderkunst. Ja, textielontwerpen bestaat in die zin. Wij hebben allemaal kleding aan, wij hebben textiel om ons heen. Dat begint eigenlijk al met het ontwerpen van de draad. Schil. Je zou kunnen zeggen dat een ontwerper geeft in basis vorm aan een functie en een kunstenaar geeft vorm aan een betekenis. Maar tegenwoordig zijn die grenzen niet meer zo scherp, want tegenwoordig geven ontwerpers ook betekenissen mee in hun ontwerpen. Die gebieden zijn dus ook te scheiden. Er zijn veel crossovers.